Deze mensen binnen benauwd van velden vol zonnepanelen bij haar om door. De eerste schrik kwam eerder deze mannen doet het Duitse bedrijf Kronos Solar een vergunning onvregen van een zonnepark van 41 bundergrut. Hier in het Oranje Onjoen. Het dorp kwam in opstaan en de plannen gingen van tafel. Nou wil het Jereveense bedrijf GroenLeven hier een park bouwen met een omvang van 34 voetbalvelden. Waarbij direct nog een kans is dat het eerste plan op lietstere schaal echt trok gaat. We waren in eerste instantie al bang inderdaad voor de grootte van het allereerste plan. Toen dat uiteindelijk weer omlutsen is, zit het er altijd aan te komen dat er toch nog een tweede partij zich ik meldt. En 2 keer 20 hectare is weer wederom de 40 hectare waar het originele plan ik maar begonnen is. Dus dan zitten we er weer middenin. Een soort Wurdemers hebben het zicht op de plande zonnepanelen. Dwarsbelang keert hem tjen de plan. Wij hebben nog mogelijkheden om beroep aan te tekenen tegen dat plan. En dat zijn wij van plan en dat gaan we vanavond ook met de dorpsbewoners delen. Maar in de toekomst moet er wel meer groene stroom door deze kabels. Maar net op deze wijze vindt Wurdem. Je kan het misschien beter met elkaar overleggen over hoe je het wil doen. Het dorp staat daar ook open voor. De gesprekken die we nu al gevoerd hebben laten ook al zien dat er al nagedacht wordt over een dorpsmolen, dus een windmolen. Dat vindt men op een gegeven moment dan ook weer een interessante discussie. Want misschien is dat wel beter dan 41 hectare volgooien met zonnepanelen. En daarin stiert hij net alleenig. Dit is voor u natuurlijk vieren van ideaal. We hebben een wenning kocht een periolien met zicht op prachtige weien op een romte. En het wennet hier ook prachtig en je wordt je helemaal net waai. En zo gebeurt dit om je heen. En het gevoel is je steen machteloos dat je dus inderdaad helemaal niks kennen.